voorkant heb ik aan de contouren een strook afgedeeld en die verdeeld in 5 strengen. Ik begin met de middelste. Ik ga daar een 4 strenge opschuifvlecht van maken, dus ik verdeel hem in 4 plukken. De ene kant gaat erover en eronder en de andere kant gaat eronder en erover. Er blijft steeds 1 streng recht. In de beschrijving hieronder zet ik de link naar het filmpje van de opschuifvlecht. Ik vlecht deze vlecht helemaal door tot aan het einde, maar doe er deze keer geen elastiekje in. Aan het einde schuif ik de vlecht op. Ik verdeel het haar een beetje over de rechterstreng. Nu rol ik hem naast elkaar op en zorg ervoor dat de punt aan de onderkant blijft. En de punt zet ik vast met een schuifspeldje. Dit herhaal je met de andere plukken. En als je ze allemaal naast elkaar neerlegt, heb je 1 grote haarband. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee!